alles onder trekken. Houd in dat je samen lekker op stap bent met je hond, maar dat je hond je niet mee over straat trekt en dat jullie samen de wegen kunnen oversteken. Wandelen zonder trekken houdt echt in dat de riem slap hangt in een mooi boogje en dat de hond alle ruimte heeft om te snuffelen. Hij hoeft dus niet de hele tijd naar je te kijken. Maar het is wel een hele lastige oefening, omdat de honden heel graag naar alle geurtjes toe willen. En het kost vaak best wel wat moeite om tot je hond door te dringen dat die riem echt niet langer is. Dit heb je het snelst onder controle op het moment dat je niet achter de hond gaat waar die naartoe wil. Want de hond wil meestal alles wel ruiken. En de hond vindt het ook wel fijn als jij gewoon lekker met hem meeloopt. Maar dan laat je de hond ook alles bepalen. En door juist de andere kant op te gaan, neem je automatisch de leiding en kun je de hond belonen met wat lekkers op het moment dat hij netjes naast je loopt en de riem slap is.